Welkom mensen, familie en vrienden. Zoals jullie kunnen zien, ons is bezig om een series te schieten. All behind the scenes. Vandaag samen Rowan, boys and guys. Don't miss out. Like, subscribe, klik, comment en share below. Kom aan, ik heb nieuwe vrienden ontmoet, guys. Acting is part van mijn carrière, guys. En dat is het beste ding ooit. Ik heb different locations geschiet en die mannen zijn acting was voor je one point. En voor mij was het een nice experience ooit. Voor mij het meeste van die goed realistiek gelijk, to be honest. Maar ja, guys, ik zie je om een lang intro te geven. Zoals ik gezegd heb, kom en enjoy die dag samen. All behind the scenes, Rowan Boys and Film, guys. Big shout out to myself. Te veel gepraten, jullie praten en doen men. Doen meer en praat men. Huh. Right. Wat is die? Ja. Classico. One time. Lekkertjes. One time. Right. Ik hoop je sterk voor het. Ik hoop je staat voor het. Staat van die woorden wat ik denk er ik is klaar. Klaarlanger wat domme is. Maar ik is afwinnen. Gewoon dat alles naar je echt. Op pad nou een paar minuten naar die winkel toe om onze next scene te gaan shoot. Waar hulle die oukie in die eerste part van die series doodskiet. Post me, bro. Go on YouTube. Not yet. Just like I said, like when I Bedankt voor die guys. money Face op paradise. Ja. Nou was je ons vol. Kom aan, schat het voor die guys. Ja. Kom aan, wees op paradise. Nou was je ons vol. Kom aan, breng het voor die guys. Ja. Kom aan, wees op paradise. Nou was je ons vol. Kom aan, schat het voor die guys. Ja. Kom aan, wees op paradise. Nou was je ons vol. Kom aan, breng het voor die guys. Ja. Kom aan, wees op paradise. Streetwise is een lekker cheese slice. Smelt op met tong en alle pedes nice, ja. Nog geen wijs. Haar ouders moest iets chillen, stijf is smelt op met tong en alle pedes nice, ja. Smaken een trek, maar nodig nog geen wijs. Haar ouders moest iets chillen, stijf is ga met size, ja. Zij doen het voor die guys, zij zet you in die ice. Haar body heet die flavor, gloom in nodig je nog spice. 10 uit 10 met haar trap in nog body wise. Je moet je trek met aandacht, maar ik zal apologize. Nou ons voel, kom aan schat het voor die guys, ja. Kom aan, wees op paradise, nou als je ons voel. Kom aan, breng het voor die guys. Rowan Boys and guys. Story episode 1 van Eyewitness guys. Binnenkort beschikbaar op YouTube. Lekker. Wat is jouw movie naam? De series in naam is Nee, die series naam is Eyewitness. En jouw naam is wat? Joe Gogo. Hoekom? Because ik lekker praat in de series. Mijn naam is Joe Gogo. Ik vat jou op het uit, voel ik als die lucky en zo ons moet celebrate. Je is mijn soulmate, die zit type wat die zwaar van, je moet mooi kijken. Ja, nou als je ons voel, kom aan schat het voor die guys, ja. All behind the scenes, mannen. Lekkertjes. Lekker behind the scenes, Zo mannen. mee. Yes, fire the way. Joe Go Going. Joe Abel bij de burgers gaan koop bij Joe. En toen schieten van Joe en zijn burger. Van Joe burger. Laat hij lekkertjes op pitty. Ik hoop je sterk voor dit, sterk. Ik hoop je staan voor dit, staan. Van mijn woorden wat ik uiter, ik is klaar in het. Klaarlanger wat om me is, maar ik is afminnen. Gewoon analyse naar je, ik gaan aanminnen.